Het is een enorm gebied, de Hoge Kempen, een natuurgebied in België, waar dus naar de voortvluchtige oud-militair wordt gezocht. Dit is een beetje het coördinatiepunt. Ik heb hier al een heleboel politie zien af en aanrijden, ook militairen. Er zijn honderden agenten en militairen ingezet om deze man te zoeken. Het Nationaal Park is het enige nationaal park dat België heeft en dat is 12.000 hectare groot. Dat wil dus ook zeggen dat Jurgen Konings zich kan verschansen in een heel groot gebied. En Jurgen Konings is ook niet de eerste de beste, want het is een man die op heel veel militaire missies geweest is. Het is een beroepsmilitair. Hij is een scherpschutter, dat wil zeggen dat hij bijzonder goed kan schieten. Plus ze weten ondertussen dat hij ook gewapend is. Dus vandaar dat de actie ook zo groot is. Deze nacht zijn er toch wel wat helikopters overgevlogen. Die sirenes zijn afgegaan. Gisterenavond heel veel politie op de been, het leger op de been. Dus het is wel waarschijnlijk wel ernstig, denk ik. Hè? Want de toegangswegen worden allemaal gecontroleerd door de politie. Dus de auto's worden wel degelijk in het oog gehouden. En hier een klein beetje verderop, de autosnelweg, die is wel afgesloten. We staan hier trouwens ook bij de camping, de Salamander is dat. En daar is toch wel aan de mensen gevraagd van blijf in jullie caravans en ga vooral niet wandelen in het bos, want die zitten dus vlak tegen het Nationaal Park aan. Het is toch een beetje angst of gaat iedereen toch gewoon zijn gang? Iedereen gaat wel zijn gangetje, omdat volgens mij of volgens de mensen is het ook geen extremist en zal hij dus ook niks aan de bevolking doen. Is hij meer gekant tegen de overheid en de problematiek wat zich nu speelt in België. Dus ik denk dat het daar meer om gaat.